theater krijgt een plak in de basisinfrastructuur van het Rijk, zoals het nou lijkt, voor oral miljoen. En dat is wel dat geven we wel met 4 ton achteruit. Maar goed, theater wordt neemt en krijgt een plak en krijgt financiering structureel van het Rijk. Dus dat is een goede zaak. Maar de staatssecretaris is nog net enthousiast over het reddingsplan voor theater. Nee, hij bestrijdt dat het Europese Handvest aanleiding houdt om theater als zwaargeplicht van het Rijk op te nemen. Maar dat denken de fracties hier in de Tweede Kamer oorzoeken en dat vind ik wel heel goed. En dat houdt ook aan dat wij er goed op inzet hadden, dat er goed lobby is vanuit Friesland. Dus als we dit mogelijk voor krijgen, dan is het echt een compliment toch aan het kabinet dat die Friese taal en cultuur serieus nemen. En ik vind ook een compliment aan alle inwoners in Friesland die zo volle brieven schreeuwen en theater die het ook griezelig actief aan het lobbyen West had. Want in feite in dit hele debat is theater de enige instelling die het heel tijd neemt wordt. Over de oren wordt langs en specifiek net rept. Dus dat jouwt wel wat om. Ja, het is een absolute uitzonderingspositie. Ja, nou, en wij vinden dat vanzelfs terecht, omdat het om een uniek gezelschap gaat wat voor de Friese taal en cultuur een rol speelt. Nou, en ik hoop dat dit ook een opmaat is voor discussies over de omroep. En dat we dat vanuit hetzelfde gedachtegoed aansteken vieren zullen. Want daar is Van der Monopaat in dezelfde commissie. Johan Sein verleden week naar aanleiding van het plan om de regionale omroepen op televisiegebied geerwerkje te litten bij de landelijke publieke omroep, dat de voor Omroep Friesland een status aparte komen moeten zoeken. Ja, dat is Van der Moon net neemt hier in het Tweede Kamer. Nee, maar daar zijn we achter de schermen aan de gang. Om te zien dat we via diezelfde lijn van het Europese Handvest, de bestuursafspraak, die aparte en bijzondere positie van de omroep zeker stellen kennen. Nou, dus dat is de volgende stap. En nou ja, daar gaan we nog even werk van nodig. Maar ja, als ze dit nog bij theater zou erkennen, dan zoeken ze dan mag dat voor de omroep weg. Het is een hele zwiere strijd hier voor theater. Zou het dan het handiger wezen om als provincie een soort van basisafspraak te maken met het Rijk voor alle voorzieningen in Friesland die subsidie van de Rijksoverheid krijgen? Ja, daar ben ik mee dwaande, om dat vanuit de taalwet nou te regelen, maar ook een structurele bijdrage voor die Friese taalinfrastructuur, cultuurinfrastructuur. Dus dat leidt je onder en dat maken we voor een te krijgen. Die taalwet had nog niet een financiële paragraaf. En dus die taalwet is van het ministerie van Binnenlandse Zaken nog net stiepen en invult op het moment van OCMW. Nee, maar het ministerie van Binnenlandse Zaken die coördineert dit. En ik ga ervan uit dat die ook invloed heeft op de andere ministeries. Dus dat zullen we zien. Maar dit houdt in elk geval moed. En het houdt ook aan dat als Friesland er vergeet en het zelfs een serieuze zaak vindt om mooi te investeren in taal en cultuur, dat we dan een soort volk krijgen. Nog even waarom naar Halbe Zielstra. Die zijn die spreekt van ja, theater die speelt net in het hele Londen. Het is dus eigenlijk een regionaal gezelschap. Ja, maar hij herkent wel de unieke positie en ook de verantwoordelijkheid van het Rijk voor de Friese taal en cultuur. En dat is een goede zaak. En dat hij dan net ziet dat theater ook nationale, maar ook internationale betutting had. Nou, dat is een kwestie van tijd. Je moet er gewoon nog een keer uitnodigen worden van première. Dat lijkt me een hele goede zaak, sowieso. Maar ik vind het nog steeds heel spannend. Hè. We moeten even afwachten hoe het nog gaat en hoe het maar de stemming morgen komt. Maar het lijkt het nou gunstig en ik hoop dat Halbe Zielstra persoonlijk ook nog een keer een orenopvatting over theater krijgt. Dat het namelijk wel van internationaal nieuwsgierige betutting is. Dus jullie doen mij een goed gevoel waarom hoe oud dit? Nou, ik moet het nou even afwachten, dus ik kom er nog even in. Ik hoor de slag om meer, maar eerst stemt worden en dan hebben we duidelijkheid. En dan nog eens, 1,4 miljoen, dus hartstikke best. Maar voor theater betekent dat wel een rondgang van 4 ton. En dat is net niks. Ja, dat is spinnen. Dat betekent of minder vaak spelen of minder producties. Ja, dus dan moeten we nog zien hoe theater dat ik opvangen kan. Maar theater bloedt in elk geval. Ja, dat zou poer best nice wezen als dat morgen naar voren komt.